In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u kijkt. We hebben voor u weer het belangrijkste nieuws in het Nederlands op een rijtje gezet. Na de reclame gaan we naar een speciaal project in de gevangenis, waarbij we onder meer hebben gesproken met Evita Sanchez en de plaatsvervangend directeur van de SDKK. Maar eerst het belangrijkste nieuws. Zorg CMC is gegarandeerd. Dat is een belangrijke boodschap die de minister van Financiën en Gezondheidszorg, Javier Silvania, gisteren heeft aangegeven in een persconferentie van de overheid. Hij gaf aan dat hij nu een maand minister van Gezondheid is. In die tijd zijn er al 2 keer gesprekken geweest met bezorgde werknemers van het ziekenhuis. Er is veel werk aan de winkel om problemen op te lossen, aldus Silvania. Maar tegelijkertijd stelde hij dat hij ook al een voorschot van bijna 20 miljoen heeft gegeven, waarmee de zorg en de salarissen voor de werknemers in ieder geval voor het hele jaar zijn gegarandeerd. 2 onderzoeken in het ziekenhuis. Tegelijkertijd, tijdens de persconferentie, werd door inspecteur voor de gezondheidszorg, de heer Servin Kelly, aangegeven dat er 2 onderzoeken in het ziekenhuis lopen. Die zullen nog enkele weken, zo'n week of 4, nodig hebben voordat het daadwerkelijk duidelijk wordt wat er aan de hand is binnen de operatiekamer en binnen de CCU, dat is de Corona Care Unit. Het ziekenhuis zelf heeft ook al gezegd dat ze gaan onderzoeken hier naartoe. Maar volgens Kelly is het ook nodig dat er onafhankelijk wordt gekeken of er iets mis is gegaan. Dat is helemaal niet de vraag. En wat er vooral verbeterd kan worden in het ziekenhuis. Geen getinte voorruiten. Het was een duidelijke boodschap gisteren tijdens een rechtszaak van de officier van justitie. De hele bevolking van Curaçao moet begrijpen dat het tinten, het donker maken van de voorruit, dus de ruit waardoor je kijkt als chauffeur, niet toegestaan is. Aan de zijkant en aan de achterkant is er tot een bepaalde gradatie mogelijk om te tinten, maar de voorruiten niet. Een vrouw die hiertegen in beroep was gegaan of de boete niet wilde betalen, zo moet ik het zeggen, kreeg van de rechter een boete opgelegd van 275 gulden wegens het rondrijden met die getinte voorruit, maar ook vanwege het laten verlopen van haar rijbewijs. Ruim $87 miljoen voor een nieuw hotel. Een groot project, een mooi project. En minister-president Gilmar Pik-Pisas en minister Charles Cooper van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning waren aanwezig gisteren bij de symbolische bouwstart van het Pieter Maai de Pyramid Hotel. Dat hotel dat komt dadelijk onder de Autograph Collection vlag. Zal 300 luxueuze kamers hebben, inclusief 25 historische luxe suites. Verder komen er onder andere 8 restaurants en bars, een ballroom en een duik- en watersportcentrum. De bouw van het geheel zal 32 maanden in beslag nemen, dus in de tweede helft van 2025 wordt het opgeleverd. En er zullen in totaal 250, vooral lokale bouwvakkers, aan de slag kunnen. Stenengooiers opgepakt. Heel ander nieuws, maar niet minder vervelend voor de betrokkenen. Een groepje jongeren heeft er een gebruik van gemaakt door bijna dagelijks in de wijk Charo huizen aan de Animoweg te bekogelen. Dat doen ze meestal nadat ze klaar zijn met wat voetbal op een veldje. Het zorgt voor veel overlast voor mensen die gewond raken en natuurlijk voor schade aan de huizen. Het speelt een lange tijd, maar gisteren kon de politie 3 jongeren oppakken. En zij zullen zich moeten verantwoorden voor hun vandalisme, zo kun je dat het beste noemen. Kustwacht controleert boten. De kustwacht heeft al eerder aangegeven dat er strengere controles zullen gaan plaatsvinden op zee. Gisteren was dat het geval bij een lokale vissersboot. Zoals op deze beelden is te zien, werd die grondig doorzocht bij de pier van de marine. Uiteindelijk leverde dat niets op, maar de controle heeft wel enige tijd in beslag genomen. Chauffeur van 14 jaar krijgt ongeluk. Ja, dat is ook niet de bedoeling dat een jongen van 14 jaar achter het stuur gaat zitten. Gisteren gebeurde dat toch en hij knalde met zijn auto tegen een huis aan de Cabo Verdeweg. De bewoonster van het huis is boos natuurlijk over de schade en zegt dat ze die zal gaan verhalen aan de persoon die de auto daadwerkelijk heeft uitgeleend aan de 14-jarige. De 14-jarige verklaarde dat hij toestemming had gekregen om in de auto te rijden, maar dat ging dus falikant mis. Dit was het belangrijkste nieuws van vandaag. We gaan even naar de reclame en daarna hebben we meer nieuws voor u.
Subway, so meal of the day, teatrobe. Kusabor na nobo, manera barbecue chicken y shawarma chicken. Ko umbleki di menet mee y waffle fries, bo meal of the day, ta mas mio kung nunca. Hey, atos je menet mee nota bokos, bo por cambia kung iced tea of limonada. Pabo sa kiko ta e meal of the day, subi subway.cd. Subway, trae maneboki. Ik had het er net al over, de start van de bouw van de Piermont Hotel in Pietermaai. Dat is een grote stap voor Curaçao, er wordt al jaren over gesproken. Maar gisteren werd het startschot gegeven voor de bouw van een hotel dat straks onder de Autograph Collection flag komt. Maar bijzonder aan dit geheel is dat het gebouwd wordt tussen twee iconische historische panden op Curaçao. Te weten het voormalige Cerro Bonito en het eerdere Casa di Pueblo. Beide historische panden zullen worden gerenoveerd en integraal in het nieuwe hotel worden meegenomen. Dat om de culturele en historische nalatenschap te laten voortleven. Dat werd gisteren bij de start van de bouw aangegeven. Beide panden waren tot bijna een eeuw geleden eigendom van de familie Maduro. Cerro Bonito is een neoclassiek gebouw en het is een speciaal gebouw dat nu alleen in slechte staat bevindt. Ook het Casa di Pueblo, jarenlang eigendom van de NVP, later PNP, is een historisch gebouw. En in beide zullen onder meer een ballroom, een luxe spa en signature restaurants komen. Nou, dat is goed nieuws voor Curaçao. Dan gaan we over naar iets heel anders. De gevangenis. Daar komt niet iedereen elke dag, om het maar zo te zeggen. Maar er is de afgelopen 6 maanden een heel interessant project plaatsgevonden onder leiding van Evita Sanchez van Passionistas. Het is een project waarbij gevangenen geleerd wordt aan hun sociale vaardigheden, ondernemerschap. Maar er wordt ook naar hunzelf kritisch gekeken. Ze hebben een cursus, een opleiding van een half jaar gevolgd. En Evita Sanchez nodigde Extra Journaal uit om bij de diploma-uitreiking van deze 6 cursisten te zijn. En daar spraken we ook met de plaatsvervangend directeur van de SDKK, Centro de Detención de Curaçao. En dat is de heer Reginald Ricardo. Aan hem vroegen we hoe hij terugkijkt op de cursus die nu afgerond is. Meneer Ricardo, we zijn hier bij de diploma-uitreiking van een project van Passionistas. Het gaat over ondernemerschap, maar het gaat ook over sociale aspecten. Kijkt u tevreden terug op het project? Ja, ontzettend tevreden natuurlijk. En, de 6 cliënten hebben het afgerond. Dus we waren in september begonnen en in maart is het afgerond. Het is een heel bijzonder project omdat onze cliënten toch aangeven dat ze bepaalde dingen hebben geleerd die ze thuis of in een eerdere leven niet hebben beleefd. Dus, sociale zaken. Ja, echt bijvoorbeeld hoe je moet doorzetten in het leven. En dat is heel belangrijk, een stukje sociale, hoe zeg je dat? Sociale vorming eigenlijk. Maar ook dat zij hebben geleerd hoe zij een business op moeten zetten. Dus dat is ook een bijzonder, zeer bijzonder. Maar ook wat wij ook heel bijzonder vonden, is het feit dat we verschillende sponsors samen hebben gewerkt, hebben bijgedragen aan dit project. Dus ik heb in het verleden niet zoveel sponsors samen gezien in één project. Dus er zitten veel aan tafel? Ja, het zitten allemaal aan tafel. Dus het is echt, we zijn echt blij vandaag met deze mijlpaal, zeg maar. En wij hopen dat wij in de naaste toekomst met dergelijke projecten kunnen doorgaan. Maar ook zeker met Passionistas. Hoop in bol. En je ziet ook aan de cliënten, ze zijn emotioneel bij de presentatie. Ja, want een aspect van, van het traject was dat je jezelf beter leert kennen. Dus dat hebben ze zeker gewaardeerd. En dat zie je ook tijdens hun speeches. Dat is ook bijzonder. Ze hebben allemaal naar voren gebracht, een beetje gedeeld wat ze hebben ervaren in het traject. En dat geeft toch heel veel voldoening bij ons. Dus u gaat ermee door? Zeker weten, zeker weten. Het resocialisatieproject waar ik het net over had, bestond uit praktische workshop, coachingsessies, loopbaanbegeleiding, budgettraining en sessies over ondernemerschap. Evita Sanchez die kijkt opgelucht terug op het project. Aan haar vroegen we wat volgens haar de belangrijkste meerwaarde van het project is. Ik denk dat we met z'n allen heel blij en opgelucht zijn. Jij zelf ook? Ik zelf zeker. En een paar traantjes gelaten. Nee, omdat ik gewoon heel erg trots ben dat we gezamenlijk een project hebben kunnen realiseren samen met SDKK. Waarbij we verschillende onderdelen hebben kunnen geven. Mindset coaching, maar ook coaching op het gebied van sociaal-emotioneel aspect.
praktische workshops, creatieve workshops, loopbaanbegeleiding, budgettraining en sessies over ondernemerschap. Dus echt een heel breed programma met als doel om hun eigenlijk gewoon een zo goed mogelijke bagage te geven dat wanneer ze uiteindelijk weer ontslagen worden uit de gevangenis, dat ze dat dus kunnen gebruiken voor een beter toekomstperspectief. En als ik dan hoor dat cliënten heel erg tevreden zijn, dat ze ook de waarde zien van het project, dat ze ook bij zichzelf een verandering beginnen te zien qua mindset en gewoon hoe ze dingen benaderen. Ja, wat meer wil je dan? Het is niet makkelijk, een cursus organiseren, geven, uitvoeren binnen de gevangenis. Maar Evita Sanchez is het gelukt en we vroegen haar naar de motivatie hierachter. En ik vond het een hele unieke ervaring. Ik ben wel eens gevraagd van, waarom doe je dit? Had ik ook kunnen stellen die vraag? Ik zou zeggen, waarom doe ik dit niet? Ik heb een zwakte voor vergeten groepen in de samenleving. En zeker als het gaat om mensen in de gevangenis, denk je van, nou ja, ze zijn daar opgesloten en een soort van, we vergeten het. Maar ze behoren nog steeds tot onze gemeenschap. En ik zie het een beetje ook als onze taak om dat we onze bijdrage leveren om ervoor te zorgen dat ze op het rechte pad blijven. Want uiteindelijk hebben wij daar ook profijt van. En het was gewoon een hele leuke groep om mee te werken. Ze waren heel dankbaar, heel open, heel leergierig. En vandaag kreeg ook een van de cliënten te horen dat hij naar huis mag. Dus vandaar, again, veel emoties. En alles vanuit hem en ook vanuit ons, dat hij dus deze kennis, deze vaardigheden kan gebruiken wanneer hij weer terug gaat. En hij zei ook zelf van... Mooi project. Wij hebben u het belangrijkste nieuws van vandaag gegeven. Morgen is een vrije dag. Vrijdag zijn we er weer. Ik hoop dat u dan weer kijkt. We wensen u een hele fijne dag verder. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.